Hallo, ik ben Alice en ik ben Java Consultant binnen Inetum Gelderdoom. In 2018 had ik al een carrière van 5 jaar in bankwezen erop zitten en heb ik besloten om het allemaal even te herbekijken. En heb ik volop gegaan voor een fulltime cursus mobiele applicatieontwikkeling. Zo ben ik enkele maanden later kunnen gaan solliciteren voor het academic track Java hier bij Gelderdoom. En zo is mijn carrière als developer eigenlijk gelanceerd. Vandaag ben ik developer in de DevOps-sector binnen Gelderdoom. Dus dat wil zeggen dat wij development en operationeel werk doen met ons team voor onze klant. Daar ben ik het grootste deel van mijn tijd mee bezig. En verder engageer ik mij ook om het hier een nog leukere werkplek te maken binnen ACLVB en binnen het Java Community Team. Als je voelt dat er zoiets in je zit dat echt neigt naar deze sector, durf daarvoor te gaan. Het is niet omdat je niet een bepaalde achtergrond hebt of daar al van kind af aan mee bezig bent dat je dat niet zou kunnen of dat daar totaal geen opportuniteiten zijn voor je. Dat kan wel. Ik denk dat ik daar het voorbeeld van ben.